Hallo lieve allemaal. Ja, ik zit hier naast de kerstgiraf. De meesten hebben hem al getekend in de klas. Toen zat hij er nog leeg uit en hebben we hem helemaal volgemaakt. Nu kunnen jullie dit lied ook thuis even laten horen. Of thuis natuurlijk nog een eigen kerstgiraf maken. Ik zing het eerste couplet. En die kennen jullie allemaal als het goed is. De giraf speelt voor kerstboom. Het gaat prima met zo'n nek. De giraf speelt voor kerstboom. Helemaal te gek. Heel zijn nek hangt vol met ballen. Op zijn koppie staat de piek. Aan zijn oren hangen bellen. En hij roept dag lief publiek. De giraf speelt voor kerstboom. Het gaat prima met zo'n nek. De giraf speelt voor kerstboom. Helemaal te gek. Heel zijn nek hangt vol met ballen. Op zijn koppie staat de piek. Aan zijn oren hangen bellen. En hij roept dag lief publiek. De giraf speelt voor kerstboom. Gaat prima met zo'n nek. De giraf speelt voor kerstboom. Helemaal te gek. En elke klas heeft daarna zijn eigen coupletten bedacht. Met bijvoorbeeld slingers in de poten. Een roze slinger in de staart. Een ster op zijn buik. En mooie groene kersthagen en kerstboom ernaast. En elke klas heeft zijn eigen couplet bedacht. Dus die kun je er nog achteraan zingen. We zien elkaar snel weer. En als we elkaar niet meer zien, alvast een hele fijne kerstmis, jongens. Doeg! Ja.